Het is belangrijk dat if u op een ruimte tap je bakajari i puswan sani va kan grow. Als u bezig bent te koken en u mankeert een pepper af uw longo, i piki, i throw in patu. Heel makkelijk en heel simpel. Deze boodschap hebben de leerlingen van de bloementuin vandaag meegekregen van KIWANI'S. En KIWANI'S nou een orgasang die mij doet een heleboel sociale projecten. Maar in een reis die de man tak no, we zetten skoro ko, we poten een tuin gaan skoro, dan kunnen die jongeren zelf leren planten en weten wat ze kunnen doen als ze later ouder zijn geworden met hun eigen erf. We gaan naar het moment waarbij de vertegenwoordiger van KIWANI'S praat en ook nog andere actoren die zeggen wat het belang is van het geven van zo'n een cadeau aan deze school. Mevrouw Leter, kunt u ons een beetje vertellen over de start van dit project? Nou, vandaag is KIWANI'S International Day. KIWANI'S bestaat dus 104 jaar. KIWANI'S International bestaat dus 104 jaar. En in dat kader hebben wij als KIWANI'S Club Tourtonne, een serviceclub in Suriname, gemeend om een project te doen met de Bloementuinschool. We hebben dus op aanvraag van het schoolhoofd, mevrouw Satja IJzer, hebben we dus een moestuin aangelegd. Waarbij dus de kinderen, waarbij wij groenteplantjes hebben geschonken aan de Bloementuinschool. We hebben de hele moestuin opgezet met sponsoring van donateurs. En we hebben dus daarbij ook groenteplantjes geschonken gekregen van het ministerie van LVV. En dat hebben we dus hier, zoals u dat kunt zien, hebben we dus neergezet voor de kinderen. De bedoeling is dat de kinderen er flink gebruik van zullen maken. U ziet dat wel, het enthousiasme van de kinderen. Ze zullen dus gaan planten onder leiding van hun juf, die aan tuinbouw doet. En de bedoeling is dat nadat dus de groente geoogst is, dat ze het zelf klaarmaken in de keuken hier op de Bloementuinschool. En dat de kinderen dus er iets aan hebben en een bordje eten kunnen hebben. U moet weten, de Bloementuinschool is een school voor moeilijk lerende kinderen. En in dat kader hebben we dus gemeend om deze school uit te kiezen. Om dus de moestuin aan te leggen. En, zodat de kinderen er wat aan kunnen hebben. We hebben in petto een cook-out. Maar dat is dus als fundraisingsproject. Dat zullen we doen in de maand maart, tegen eind maart. We hebben daarnaast in de maand september een project waarbij we dus doneren schoolspullen, doneren aan de kinderen. We kiezen dus elk jaar een district uit. En in dat district kiezen we dus een school of een tehuis uit die dus behoeftig is. En we gaan dus met zo'n tehuis, met de kinderen, dan leuke dingen doen. En aan het eind van de dag dan krijgen de kinderen een goed gevulde schoolpakket. De Bloementuin is een school voor moeilijk lerende kinderen. We hebben kinderen hier in de leeftijdsklasse van 7 tot en met 15 jaar. Het zijn kinderen die traag leren. Ze komen van het gewoon lager onderwijs naar hier. En ja, eigenlijk krijgen ze alle vakken, maar gewoon op hun niveau. Op de basisschool, in het gewoon lager onderwijs, wordt er klassikaal les gegeven. Hier doen we het in groepsverband of individueel. Oké, en vandaag heeft KIWANI'S Club Tourtonne een bloementuin aangelegd. Wat vindt u daarvan? Welke bijdrage kan dat leveren voor de school en vooral voor de leerlingen? Dat vind ik heel prachtig. Ook omdat we op ons rooster ook al tuinarbeid hebben. Dus onze kinderen doen al aan tuinarbeid. Maar met deze gift, met plantjes en groenten, het kan ook een extra bijdrage leveren. Want we kunnen de groentesoorten ook verkopen. Behalve dat we het ook in de keuken van de school gebruiken, kunnen we het ook verkopen. Dus we zijn er heel blij mee. De straat. De straat.